Ja, inderdaad. Hoe ziet de vastelovend er normaal gesproken uit voor jullie op de zaterdagavond? Normaal ben ik nou van de bonte boetebeleving bijeenkomen. Misschien even toezittend en dan soms weer roet. Een kapel, een dotje. Ja, dit is het moment dat ik me serieus ging afvragen. Het zal deze vol shawarma of wat dan ook. Wat ik veel. En zal ik nog gewoon niks op de bank doen. Ja. Dan moest ik echt gaan optakelen. En dan of nog naar de zoes of naar dotje of naar goed te gaan. En gisteren hebben we dan echt de sleuteloverdracht gehad. Al goed 4 zat met alle verenigingen van Pelemaas. En en vorig jaar mochten met de badjakkers op de bonte boetebeleving optreden. En we zijn nog naar de deur gegaan, naar de stoepzitting of de strootzitting. Dus wij worden optredens stonden. Dat missen we allemaal. Ja, ik was wel benieuwd, want jullie zijn inmiddels wel al een paar jaar bezig. Hoe zit de verhouding tussen zelf vieren en optreden? Het is nog heel veel zelf vieren. Te veel zelf vieren. In de dingen, een beetje bekendere podia of zo dan in Pelemaas. Hij heeft daar zingen dan wel, maar jawel, we zien wel, zeker op zo'n zaterdag. Onze eigen kapel is ook wel een ding dat we zeggen, we willen echt vieren. We werken er wel aan om echt nog meer aan de optredens, gewoon 20 minuten lekker knallen. Dus als mensen een leuke act te zoeken van volgend jaar, we kunnen echt een leuke 20 minuten vullen. Hè, met de leuke liedjes en een beetje sfeer maken, dat moet ik kennen. Dus, maar dat is dus wel uiteindelijk Olly doel om daarmee verder te gaan binnen Limburg en om de uiteindelijk dadelijk op te zeggen van... Pelemaas, ik heb niet dat klinkt wel niet Nee, maar natuurlijk is... Ja, dan roepen ze een keer een liedje dat weer komt dan in de eigen gemeente. Ja. Maar goed, als we één kapel mogen optreden of een echel of een deur of een gezoek, mag dat allemaal niet doen. Dat is allemaal keihard om te doen. Dus daarom vind ik het goed dat we dit podium dit jaar krijgen. Want voor de rest is er gewoon nog niks. Dus fijn dat we toch op de radio en op televisie bij PNM kunnen zien. Kijk, nou, laten we dan met het eerste nummer gaan beginnen. Als het aan mij ligt. Ja. Allah Verslaafd, hè? Ja, van vorig jaar. Kijk. Voor al die Allah Verslaafden. De badjakkers, Allah Verslaafd op Omroep PNM. Allah verslaafd, Allah verslaafd. De vastelovenstik geeft de allergrootste kick. Allah verslaafd, Allah verslaafd. Dat heb ik niet alleen, want het heet ook iedereen. Ik roep eerder skier, Allah verslaafd. Geef me meer. Als ik ergens in de rij moet staan, wil ik een Polonaise gewoon. Daar kan ik niks aan doen. Zin ik paprika's bedrijven pakken we in de goed geen ruggengraat. Daar kan ik niks aan doen. Laat de clubsje 11 op 11 zien, dan ben ik door het dolle heen. Daar kan ik niks aan doen. Stond de koningen weer in de stal, dan niet aan Prins Carnaval. Daar kan ik niks aan doen. Allah verslaafd, Allah verslaafd. De vastelovenstik geeft de allergrootste kick. Allah verslaafd, Allah verslaafd. Dat heb ik niet alleen, want het heet ook iedereen. Ik roep eerder skier, Allah verslaafd. Geef me meer. Dat ik allemaal stoem met kant door weer winkel op de glad, dan kan ik niks aan doen. En de schmink mich in de ogen, lukt mijn bekske een gedeoren. Daar kan ik niks aan doen. Joh, mijn stuk, die klikt, die showpapier, mijn bloed, ik krijg de kleur van beer. Daar kan ik niks aan doen. Dat mijn naastpas richting Hoes aan gij, dat is goeie meer gewurd gekrijgt. Daar kan ik niks aan doen. Jongen! Allah verslaafd, Allah verslaafd. De vastelovenstik geeft de allergrootste kick. Allah verslaafd, Allah verslaafd. Dat heb ik niet alleen, want het heet ook iedereen. Ik roep eerder skier, Allah verslaafd. Geef me meer. Ik ben verloren, verkikkerd, verkocht en verslaafd. Voor altijd en eeuwig verslingerd, verliefd op Allah. Kom maar. Op Allah. Allah verslaafd, Allah verslaafd. De vastelovenstik geeft de allergrootste kick. Allah verslaafd, Allah verslaafd. Dat heb ik niet alleen,
want het heet bij iedereen. Allah verslaafd, Allah verslaafd. De vastelovenstik geeft de allergrootste kick. Allah verslaafd, Allah verslaafd, la la la. Dat heb ik niet alleen, want het heet ook iedereen. Ik roep eerder skier, Allah verslaafd. Geef me meer. Ik roep eerder skier, Allah verslaafd. Geef me meer. Allah verslaafd. Ik wil meer. Hey, woehoe. Dankjewel. Oh, de eerste applaus dit jongen, fantastisch. Misschien nog een laatste. Wel een hoog percentage wat klapt, hè? Dus, zeg maar, zo ongeveer 100%. Buiten de cameramannen, want die hadden er Ja, een dat klopt er ook in. En dat we je mails dat dan ook nog doen, hè? Goed, hè? Ja, integratie, hè? Ja, kijk eens aan. Goed zo. Hè? Goed zo. Dat is een live optreden van Mail dus, eigenlijk. Hè? Eigenlijk wel, ja. Ja. Schoon, hè? Ja. We hebben dat nog al te pakken, hè? Ja, zeer zeker. Mooi. Gaat hard, gaat hard. Even vooruitgespoeld naar dit jaar, hè? Het liedje van dit jaar. Ja. Hoe zijn jullie op het idee gekomen? Ja. Doe wij wel iets met over afstand. En Robert was vooral degene die zei van, we willen een beetje, vooral iets qua muziek, een iets droger liedje. Een beetje wie Zishoem, lekker manneke, een beetje zwaar. Een goede klier, echt. Ja. Best wel. En door natuurlijk, ja, afstand. Ja, de afstand was heel belangrijk dit jaar. Is nog steeds belangrijk in het coronajaar. En dan kunnen ze het letterlijk nemen, hè, met afstand. Maar ook figuurlijk. Iets met afstand, het alle shows te zien. En toen dacht ik, vastgelopen is met afstand, dus John's viersje. En zo zien we erop. We hebben het vergeleken met al die andere viersen die in Limburg zien. Het OLS wat maar niet naar mij wilt komen, hè, wat altijd maar omgesteld wordt, helaas. Dus daar maak ik een vergelijking met en zo zien we dat er iets gekomen is. En dan is ook de vastelovend voor jullie het leukste, mooiste, gaafste evenement van het hele Dat jaar. vind ik nog wel. Ja. Want dat merk je we mogen hier optreden. Ja, begint zelf gestrolen, weet je wel. Dat is gewoon fantastisch. En dan denk je, ja, dat miste, weet je wel. Dat is dat niet ergens anders kunnen doen. Bij liedjes openen, bij zittingen, bij recepties. Ja. Dus dat is wel jammer, maar ja. En dan merk je dat je zelf eigenlijk zingt heel geëerd, maar de vier is ondertussen ook. Dat is, dat is dubbelop. Ja. Leuk. Het is gewoon leuk. Vast gewoon een soort. Ja. En qua teksten, Robert, jij schreef eigenlijk best veel teksten, hè? Voor diverse groepen, de Breurkes. Hè? Je schreef ook wel eens voor ons gekken in Mail. Hè? Ronald en Karin. Ronald en Karin. Te gast geweest. Maar hoe is dat dan? Want kom je zomaar op een idee en ga je dat uitwerken? Of hoe zit dat? Ja, weet je wel. Voor Ronald en Karin bijvoorbeeld ging ik dit jaar ook kijken van wat kunnen we dit jaar doen. En toen dacht ik af, wat is er mogelijk dit jaar met te vastgelopen? En ik ben toch, er waren ook veel liedjes die gaan niks met dit jaar te maken hebben. Gewoon lekker vrolijk vastgelopen. Maar dat vulde voor mij niet zo goed. Dus ik van, vrolijk, het is wel een kleierkast. Er zit allemaal kleier in. Kent ze nog eens, kijk, het is nog veel gehoord. Het is nog veel krijgen we dit aan. En 2 jaar terug krijgen we dat aan. Dus ja, de ideeën die komen er eigenlijk gewoon aangeweid. Ja, een beetje wel, mij de leustigheid of de huurschat. En de vullen is steeds nog een telefoon. En dus elk ideetje wat ik invult, dat spreekt ze in. Of dat schrijft ze even in. En dan werkt ze doen. En soms dan werkt het heel goed. En andere keren dan denk je van, waar ze dan toch niet gaan. Maar zijn die ideetjes dan wel versleuteld? Dat vroeg ik me nog af. Want je hebt bijvoorbeeld een jaar gehad dat de Geleende en Cartouche wel een idee hadden wat heel veel op elkaar leek. Ja, maar dat is niet gek, hè? Dat is niet gek. Met afstand, er was zo'n liedje. Ja, precies. Wij dus een liedje met afstand, Kloor. Toen komt er een grote advertentie in de kranten stond. Wat uit Gemeung vastgelopen is met afstand is John's feestje. Oké. Maar wij waren daar allemaal wel op tijd bezig al met dit liedje. Maar dat is niet gek, want mensen pakken iets wat er speelt. Dus dat is heel herkenbaar. En dus ligt het ook dicht bij schrijvers. En ik denk dat er wel drukker voor komt, dat een soort gelijke ideeën. En daarom is het knap als ze dan toch door ook met ze breken. Bijvoorbeeld die Paaf Alaaf van Spik en Span. Even gaat totaal anders. Maar even goed, wel gooi vastgelovend plaat. Normaal ga je dat ook van, hij schreef dan een tekst of 11 ieder jaar en dan komt hij eens naar mij. En dan kijk ik die alle 11 door en dan zeg ik, die gaat naar mij al. En hetzelfde. En dan doen we dat en dat nog een beetje anders. Ja. Dat is een beetje normaal wie het dan gaat. Wat bij elkaar past, hè. Ja, bij de Breurkes moet ik de credits toch aan Mark Mullikum geven. Dit toch het raamwerk zit, muzikaal en textueel. En dan ben ik meer ook een sparringpartner van Mark. Hij heeft dit jaar niet goed gewerkt, want met zijn 2 liedjes zongen we. Is er wel in die finale gekomen met elkaar met ik zongen. Dus, maar goed, dus dan werkt het zo. En ook door met liefde het gewoon creatief zien en hopen dat het goed aansluit en herkenbaar is. En
denk ik dat het wel gelukt is. Alleen, er werden gewoon heel veel schoene liedjes gemaakt. Ja. En moest net het geluk hebben als een keer doorkomen. Zo simpel is het ook. Ja. Dit is er zeker weten eentje van, die we nu gaan horen. Ja, vinden we wel in elk geval, toch? De Badjakkers met afstand in de afstand. Jo. Beetje meer was leeft. En je mag toes met elkaar vastpakken. Polonaise erin zitten. De kermis ving ik top. Het ganse deur dat lukt dan niet. Plezier is er volop. Maar nergens een gesminkte snoet op het Oktoberfest. Heb ik met slagerspaas gehad, met vogelzoeders nest. Die zingen liever Limburgs plat. Ieder OLS meer ik niet zwem. Maar de vaste loven knalt mij een. Dit is met afstand, het allerschoonste viersje. Met afstand, stijgt dit op nummer 1, zit in de aard van, dit volmoed Limburgs biertje. Dit vierse, dit Ierse, dit brengt er toen bij en gij het niet door. Is dat een groot gemis? Vastelovend is met afstand het schoonste wat er is. En toets, hey, ho, ho. Hey, ho, ho. Rieude is te gek. Het Friedhof is dan eindvoetbal, maar niks zo op zijn plek. Als Welskes met de carnaval, oud Pinkpop vind ik chic. Flink rocken met de ganse bubs, maar het is geen muziek. Waarbij ze Polonaise lups, iedere vulje raakt maar ik rol. Maar met vastelovend uit de bol. Dit is met afstand, het allerschoonste viersje. Met afstand, stijgt dit op nummer 1, zit in de aard van, dit volmoed Limburgs biertje. Dit vierse, dit Ierse, dit brengt ons doen wij en gij het niet door. Is dat een groot gemis? Vastelovend is met afstand het schoonste wat er is. En dan gaan we over. Hey, ho, hey, hi-ha. Hey, ho, hi-ha. Dit bier schijnt groots aan kop. Geen ander is er beter. Die volgen veilig op. Minstens 1,5 meter. Dit is met afstand, het allerschoonste viersje. Met afstand, stijgt dit op nummer 1, zit in de aard van, dit volbloed Limburgs biertje. Dit vierse, dit Ierse, dit brengt ons doen bij jij, ja. Met afstand, het allerschoonste viersje. Met afstand, stijgt dit op nummer 1, zit in de aard van, dit volbloed Limburgs biertje. Dit vierse, dit Ierse, dit brengt ons doen bij en gij het niet door. Is dat een groot gemis? Vastelovend is met afstand het schoonste wat er is, gij het niet door. Is dat een groot gemis? Want vastelovend is met afstand, met ons in de afstand, het schoonste wat er is. Hey! Ja, geweldig toch? Hè? Dankjewel. Ik zie dat jullie ook de dansjes uit de videoclip nog weten. In het eigen vak zo. Hij ziet ook vakjes, dus we kunnen er wel een beetje rekening mee. Hè? Ja, kijk eens aan. Want als ik me goed heb laten informeren, hè, dan betekent badjakkers eigenlijk deugnieten, hè? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Dus eigenlijk zijn jullie twee deugnieten. Of houden jullie van het speciaal biertje deugniet? Kan ook. Dat kan Altijd, natuurlijk ook. ook allebei. Speciaal bier is helemaal prima. Ja, we moesten toch een beetje in de naam hebben.
Een beetje bij passen. En dat moet niet te chic, te gelikt. Nee. Een beetje bij de jeugd passen. Nee, maar als ik jullie zo zie, dan zijn jullie wel twee deugnieten. Maar hoe hebben jullie elkaar eigenlijk gevonden dan? Was dat alleen de L1-camera die er tussenin stond of zo? Jij aan de ene kant en... Nee, nou eigenlijk ging het eigenlijk een beetje... Robert was met 3 keer niks. Die de veel carnavalsnummers Was dat 3 keer niks in hoor? Ja, en dat was 3 keer niks. En toen stopte die. En ik deed dat met de Sharpshooters. En eigenlijk volgens mij ging dat een beetje geleakt. Dat een beetje allebei... goed, dat zo gewoon die dingen. En we kennen elkaar gewoon goed van El Hein en dat boete. Dus toen kwamen ze een keer van, hey, zullen we eens gewoon de krachten bundelen en we zitten toch wel redelijk op en lean. Ja. En we dagen elkaar al goed, qua tekst. Maar vullen elkaar aan nog wel, ja. Dus dat was goed, snel beklonken. Ja. Dus we hebben nou een proefperiode van 4 jaar afgesproken en de evaluatie is nooit deze vastgelopen. Ja. Misschien kan ik dan die drijden die bij je L1 werkt hier uit je Pielemaas, uit Merle, heb je er nog aan de rondlopen. Nee, René Saus, ja, misschien kan je die wel als achtergrondkoor gaan gebruiken. Een beetje het mij als inval erbij. De Let's Do It erbij. Ja, dus super, dat klinkt goed. Ja. Mocht je ook allemaal bij L1 komen werken natuurlijk. Ja. Goeie tip. Ik geef het even aan dan. Kijk, we gaan door naar het laatste nummer voor vandaag in ieder geval van de Badjakkers. Voor deze carnaval, ja. Muziek, dan wordt we tweede met op het PNM Liedjesfestival van 2 jaar terug. Ja. Toch? Ja, en... We stonden met op de 11e is vorig jaar ook in Maastricht, in de Mac. Dat is al 4 jaar geleden. Zo snel ga je het, Robert. Ja. Ja, muziek. Voor alle muziek. Nou, laten we gaan zingen. Ja, zeker. De Badjakkers met muziek. En dat is heel makkelijk. Wow. Doe maar toes. Lekker mee. Komt aan. De mensen springen op een keigezellig plein. Verliefde stellen schuifelen, zo lekker doen bij lijn. Het zorgt dat oma's zwijen met de kindjes aan haar zij. En ook voor dat geluksgevoel voor alle vierders heen. Wat maakt vasteloven zo geweldig chic? Muziek. Wat brengt ons zij samen, brengt de ganse zwiek. Muziek. Van de allergrofste joekskapel, wie klinst de tamboerijn. Van een knappe dakkoepletje, wie is het simpelste refrein. Van een schoenkel welskes, wie is de liedjes 2.0. Van het LVK, wie is maar voor een flauwekul. De mix maakt het uniek, muziek. De dansmarietjes met de voetjes van de vloer. Het halve garen galderen in een gospelkoor. Het zorgt dat elke prins wie's aan als woen zich door kan gaan. En daar is vastelovens hecht, de jong en oud nu sloon. Wat maakt vastelovens zo geweldig chic? Muziek. Wat brengt ons zij samen, brengt de ganse zwiek. Muziek. Van de allergrofste joekskapel, wie klinst de tamboerijn. Van een knappe dakkoepletje, wie is het simpelste refrein. Van de schoenkel welskes, wie is de liedjes 2.0. Van het LVK, wie is maar voor de flauwekul. De mix maakt het uniek, muziek. Het zorgt ervoor dat Limburg 3 dagen danst en zingt. En op het einde een brunken wordt weggepeend. En dan dit. Wat maakt vasteloven zo geweldig chic? Muziek. Woe! Wat brengt ons zij samen, brengt de ganse zwiek. Muziek. Van de allergrootste
de Joekskapel, wie is kleinste tamboerijn? Van een knappe dagcoupletje, wie is het simpelste refrein? Van de Sjoene Sjoenkel Welsjes, wie is de liedjes 4.0? Van het LVK, wie is maar voor de flauwekul? De mix maakt de uniek muziek. Oh, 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 muziek. Hey! Dankjewel. Vastelovend samen.